Een groot spandoek hield de nieuwe trainer Trond Solliet op sportpark Het Paradieske van Hette welkom. De succesvolle Noorse trainer wordt zien als de ideale man die het gat dichtje mat met de traditionele top 3. Zelfs is Solliet er nog wat voorzichtig over. Ja, dat zullen we zien. Maar alles moet een beetje tijd hebben. En wanneer ik een goede overzicht heb, dan kan ik de bestuur goede advies geven. En dan hoop ik dat wij zo best top 3, maar elke jaar Europees moeten spelen. Ja, dat is de concrete doelstelling eigenlijk, Europees voetbal. Ja. Onder spelers zult in elk geval net lezen. Zij zijn blij dat het voetbalseizoen weer begonnen is. De vakantie had wat dat onbelangrijk langer nodig worden. Ja, het was goed om weer op veld te staan. Het is toch 4 weken dat je ervan bent en 4, 5 weken. En de laatste weken was het toch wel weer een verlangen naar het veld en weer een beetje keepen. En nu, zeker nu dat het een beetje nat ligt, is het wel ideaal voor keepers weer. Het is een internationaal zeilskip, de selectie van Sportclub Heerenveen. Maar liefst 14 verschillende nationaliteiten in de spelersgroep en dan ook nog een Noorse trainer. Het zal nog druk worden bij de Nederlandse les, want wie we krijgt wat wend onder het Fries van trainer Gert-Jan Verbeek, nou zullen we weer wennen matten onder het Nederlands van Trond Solliet. De Noorse trainer had de laatste jaren behoorlijk succesvol geweest in België, bij Club Brugge en AA Gent. Solliet is bij uw Suderbordelie een grote naam. Misschien wel een van de beste trainers in België. Heeft toch overal wel prestaties geleverd. En hier weten ze dat ook wel hoor, de spelers, dat hij toch een naam heeft. En het is gewoon, ik vergelijk hem een beetje met Louis van Gaal, omdat hij ook altijd op de bank alles opschrijft. Hè? Dus het is een man die niet zoveel zegt, maar die waarschijnlijk heel veel weet. Heerenveen had de laatste weekend behoorlijk wat kwaliteit inleveren. En dus moet er versterking komen. De geruchtenmachine komt al aardig op gang. De kans is groot dat Anthony Lulling op korte termijn presenteerd wordt ziel als de opvolger van Soleimani. De kans is misschien groot. Maar u zou graag zien dat Anthony Lulling volgend seizoen in het Abelense stadion voetbalt. Ik zie graag goede spelers. Anthony Lulling is een goede speler. Hij is een goede speler. Dank u wel.